De Verwoeste Stad is een bronzen herdenkingssculptuur in de stad Rotterdam. Het herdenkt de Duitse bombardementen op Rotterdam op 14 mei 1940, die het middeleeuwse centrum van de stad vernietigden. Onthuld in 1953, werd het in 2010 aangewezen als een Nederlands Nationaal Monument, Rijk Monument. Het is het grootste sculptuur van de in Rusland geboren Franse beeldhouwer Ossip Zadkine, zijn bekendste werk en het bekendste beeldhouwkunst in Rotterdam. Het bronssculptuur is gemaakt van 1951 tot 1953 en gegoten door de Sussefreire-gieterij in Parijs. Het werd aan de stad gepresenteerd als een anoniem geschenk, op voorwaarde dat de locatie door Zadkine zou moeten worden gekozen en het zou permanent op zijn plaats moeten blijven. De Verwoeste Stad is volgens Ossip Zadkine ontstaan toen hij in 1946 met de trein het door oorlogsgeweld gehavende Rotterdam binnenreed. Het is in zijn eigen woorden een kreet van afschuw tegen de onmenselijke wreedheid van deze beulstaat. Het beeld stelt een ontredderde figuur voor, hoofd en armen zijn ten hemel geheven. Zadkine laat de armen, benen en handen in verschillende richtingen wijzen, waardoor het beeld bijzonder dynamisch aandoet. De figuur staat tegen een boomstronk aangeleund. De 6 meter hoge kolos heeft zo een extra steuntje om zijn fysieke evenwicht te kunnen bewaren. Opvallend is vooral het gat in het midden van de romp. Rotterdam herkent hierin haar op 14 mei 1940 vernietigde stadshart. Het beeld bundelt belangrijke kenmerken van Zadkine's beeldhouwkunst, de menselijke figuur, een cubistische beeldtaal en de hevige expressie van emotie. De Verwoeste Stad is het symbool voor het gebombardeerde stadshart van Rotterdam geworden en tevens een van de bekendste oorlogsmonumenten van West-Europa. Ieder jaar wordt hier de verwoesting van Rotterdam herdacht, evenals dramatische gebeurtenissen elders in de wereld.
Hallo, bedankt voor het kijken naar deze productie van JN Productions. Ik hoop dat u ervan heeft genoten. U kunt abonneren door op de logo in de rechter benedenhoek te klikken. Alvast van harte bedankt en tot ziens.